Han skippen het anagram in janu de wegen een sector maar fertigen. Nach eerst juist van je koelderijn. De getter. Robert. Robert. Oh, is een kaart. Daar ging een us. Hoe mag dat? Echt. Dus naar het. Pishak. Oh, wij loer. Waar we worden. Wow. Skellen niet Pishak. Skill. Nahev. Nahev. Oeh. Nahev. Oké. Hij had gemaakt. Als je het gebaat is. Jaravuk. Jaravuk. Ga je kerst, Emily? Ga maar eens een klein leven. Wat is het? Dat heb ik het. Waar?